5 jonge talenten die op de Nederlands kampioenschappen handboogschieten 5 podiumplaatsen hebben bereikt. Fijn, welkom dat geadresseerd. Proficiat. Hey, wat chic hè? NK handboogschieten. Tot en met 10 jaar. Maar waarom kies jij als jongen voor handboogschieten? Terwijl ze misschien ook gewoon heel makkelijk kind voetballen. Maar ik geef je eens even de microfoon. Alsjeblieft. Ik vind handboogschieten is gaat apart. En het voetbal is meer het normale wat binnen jekere jong deed. En daarom heb ik wou weer een aparte sport. Dat is inderdaad wat. is zeer zeker een aparte sport. Maar is het niet een ontzettende lastige sport? In het begin is het wel lastig om de techniek goed door te krijgen. Maar als het eenmaal door hebt, ja, dan wordt het toch wat makkelijker. Hey, en Ilja, dit is brons gehaald hè, tijdens het NK. Dan gaan we eens even naar Lotte. Geef Lotte maar eens de microfoon. Lotte, want dit goud is goud. Dat is niet mis. Ik vind het toch wel een stoere sport voor een dame. Waarom heb je gekozen voor handboogschieten? Mijn vader heeft vroeger geschoten. En toen koos Bart zich via een project opgeven. Toen mocht er, als er naar de middelbare school ging, mocht er bij een vereniging. En toen ging ik ook eens kijken wie Bart het deed. En toen zei de trainer, Lotte, kom ook eens schieten. Dus zo ben ik erbij gekomen. Dus de trainer had ik eigenlijk overgehaald. Dan ben ik dus nog op Wesley Wolters, die holde brons. Wesley, is het niet een ontzettende lastige sport? Ja, dat is heel lastig. Ja? Maar wat maakt dat dan zo lastig? Poeh, dat was een lange van nadenken, hè? Ja. Ik kan me voorstellen dat ze ontzettend geconcentreerd bezig moest zijn. Ja. Wie deed ze dat dan? Bijvoorbeeld op zijn NK was ze ontzettend gespannen best. Of niet? Ja, dan moest ik helemaal niet laten afleiden. Ik begon blijven concentreren. En dan was achter die stuit aan de stuit met iemand anders. De stuit aan de kallen. Dan denk ze, maar, Dus dan moest het zelf... dan negeert ze dat gewoon. Ja. Goed zo jong, de holde sticht brons met. Dan ben ik eens benieuwd naar Denise. Denise, ja, jij bent volgens mij de kleinste, toch? Ja. Ga jij eens naast zo'n boog staan? Kom eens even hier, want dat wil ik wel eens even zien. Denise naast de boog. Nou ja, de boog is groter dan dat jij bent, toch? Nou, is dat dan niet ontzettend zwaar voor jou? Nee. Is het ook niet moeilijk om hem dan vast te pakken als je redelijk klein bent? Nee. Nee? Nou, ik wil straks helemaal zien hoe je dat doet. Zet hem maar weer terug. Hé, maar hoe is het met jou dan gegaan met de zenuwen op het NK? Was je zenuwachtig? Ja. Ja? Heb jij ook net zoals Wesley gewoon lekker genegeerd? Ja. Of heb jij een andere theorie? Nee? Nou, dan wil ik eens naar Kira, want Kira haalde zilver. Kira, jullie zijn allemaal van hetzelfde team, hè? Van de Alpenjagers. Wat is dan jullie geheim dat jullie zo goed zijn met z'n allen? Nou, eigenlijk is mijn vader zelf ook de trainer. Is jouw vader de trainer? Ja. Dus hij is verantwoordelijk voor jullie grote succes. Ja. Hoe heet jouw vader dan? Erwin Erwin, en met de achternaam? Donners. Erwin Donners, namens heel Limburg van harte gefeliciteerd met het behaalde succes van deze 5 kanjas. Want het is helemaal top, toch? Ja. Was het, hoeveel concurrentie hadden jullie op het NK? Hoeveel deelnemers waren er? Weten jullie dat? Nou, stuk of 40 of 50. Dat is toch behoorlijk wat, hè? Ik wil, ja, jouw vader is de kanjer en hij geeft jullie les, maar ik wil wel eens zien hoe jullie dat doen. Kunnen jullie mij een beetje les geven hoe dat gaat? Ja? Oh god, zegt Wesley. Denk je dat komt nooit goed? Gevaar voor eigen leven. Ik zal me heel netjes gedraaien, maar ik ben wel heel benieuwd. Zullen we dat doen? Kom. Ja. Dan gaan we eens even naar de stip. En dan pakken jullie die mooie handbogen. Zo noemen we het toch, hè? Ja. Ja, het is helemaal vreemd voor mij, die sport. Maar ik vind het wel ontzettend gaaf. Dan gaan we hier staan. Kom maar eens allemaal erbij. Oh ja, dankjewel. Neem ik die aan. Wesley, jij zit liever in de keuken, zie ik. Toch?
Wil je Jo gaan helpen met koken? Kom er lekker bij. En dan ben ik wel eens nieuwsgierig hoe dat gaat. Ga jij maar eens zeggen wat de basisles is. Waar moet ik als eerste op letten? Dat je de boog goed vast hebt en Maar ja, dat zeg je heel makkelijk, dat je de boog goed vast houdt. Maar hoe hou je dan die boog zo goed vast? door hem in het handvat te pakken. Door hem? In het handvat te pakken. Door hem in het handvat te pakken. Ja, ze zeggen het heel makkelijk. Jij denkt Denise, ja, het is toch logisch? Nou, van mij niet hoor. Maar kom, dan gaan we staan. En dan? De voeten goed zetten, dus de benen naast elkaar. Benen naast elkaar. Ja. Dus zo. Ja. Ja, zijn jullie het er allemaal mee eens? Want als hij het niet goed zegt, hè, moeten jullie dat ook even zeggen. Voeten naar voren uitsteken. Voeten naar voren uitsteken. Ja, zo? Ja? En als ik met vizier schiet, moet je de wijsvinger boven die 2 touwtjes. Ja. En dan de middelvinger en de ringvinger onder de touwtjes. Dus eigenlijk schiet je met 3 vingers. Dames en heren, niet bang zijn in het publiek, hè. Er wordt niet geschoten. En nu ben je dus aan het concentreren op dat doel. Hoe gaat het dan op zo'n NK? Hoeveel pijlen mag je schieten? Ligt eraan. Dus wedstrijd. Oh, dat was een vingertje. Wacht even, Denise wil dat zeggen. 1 pijl. 1 pijl. Of 3? Ja, of 3. Maar leg dat dan eens uit. Denise mag er 1 en jij mag er 3. Dat is raar. Ja, dat is 1 en 3. Wat zeg je? Dus 1 en 3. 1 en 3. 1 pijl en 3 pijlen. Zijn dat dan 2 verschillende Nederlandse kampioenschappen? Ah, nou wordt het duidelijk. Maar, dan moet je ergens op richten. Maar is het dan net als dachten dat je dan op een bepaald nummertje moet richten? Nee, je hebt de 1 is wit, de 2 is ook nog wit en die zitten aan de buitenkant. Dan heb je de 3 en de 4, die zitten in het zwart. De 6 en de 5 zitten in het blauw. De 8 en de 7 zitten in het rood. En de 9 en de 10 zitten in het geel. Maar je hebt dan 3 rondjes in het geel. En die eentje is gewoon van de 10. En eentje, daar zit een kruisje in. En daar moet je altijd op richten. Op het kruisje altijd richten en dan gaan ze tellen. Gaan ze alles bij elkaar tellen? Ja. En wat is dan het hoogste wat je kan halen? Hoeveel punten? Ja, met 1 pijl voor 250. En met 3 pijlen, ja, dan moet je... Dat weet ik niet precies. Nou, dan ben ik wel nieuwsgierig. Want Lotte, jij hebt goud hè, op je mooie buik hangen. Hoeveel van de 250 had jij dan? Volgens mij had ik toen 213. 230. Nou, dan heb je het heel goed gedaan, hè? En wat was het laagste? Wat was na jou? Was het dan 212 of was dat toch wel een stukje... Het was wel een stukje lager. Dus je stond echt helemaal bovenaan. Met kop en schouder stak je er bovenuit. Ja. Dat is wel heel gaaf. Nou, jongens, ik vind toch echt wel dat ze een applausje verdienen, hè? Ze zijn niet voor niks. Hebben ze een prachtige podiumplaats bereikt op het NK. En gaan er nog heel veel meer wedstrijden komen? Wat komt hierna? Ja, we dromen eigenlijk allemaal volgens mij van de Europees kampioenschap. Jullie dromen allemaal van het Europees kampioenschap. En denk je dat je dat ooit gaat lukken? Weet ik niet. Nou, als jullie in ieder geval nog heel veel meer prijzen gaan halen, laten jullie het ons dan weten. Want dan zien we jullie heel graag weer terug in de studio. Oké. Ja? Dank jullie wel, hè? En toi toi toi, want volgens mij gaan jullie het wel een keer halen op de Europese kampioenschappen.